Ondernemers zien licht aan het einde van de coronatunnel. Het is dinsdag 16 maart. Dit is Zeeland Nu. Na een jaar corona gaat de economie weer groeien. Gemeentes blij met aanpassing briefstemmen. En 600 voetbalvelden extra bos. Maar waar moet het komen? Goedenavond. Of je het nu aan de industrie, de landbouw of de recreatiesector vraagt. Alle drie verwachten ze dat de Zeeuwse economie dit jaar weer zal gaan groeien. Na de klappen die ze door de coronacrisis kregen, zien de 3 Zeeuwse economische pijlers de toekomst weer rooskleurig tegemoet. Dat het afgelopen jaar moeilijk is geweest, is in vele sectoren gebleken. Deze frietaardappelen bijvoorbeeld waren lange tijd geen cent waard. De vraag is compleet weggevaagd voor jaar maart. Toen zijn de oogsten 2019 zijn voor weinig geld weggegaan toen. Komend seizoen gaan we 10% minder zetten. Of het wijs is weet ik niet, maar ja, je bent aan het nadenken over de afzet voor 2022. Dus ja, dat is weer een jaar verder. Veel boeren hebben uit voorzorg dezelfde keuze gemaakt als Jansen. Toch keert het vertrouwen bij de boeren terug. Ik hou wel pas op de plaats met investeringen, maar verder gaan we gewoon door. En dit jaar een nieuwe ronde, nieuwe kansen. Ik verwacht dat alles weer een beetje aan gaat trekken als dat vaccinatie dat goed doorzet. En dan hoop ik dat bij ons bedrijf ook wel beter zal gaan lukken. Want wat gaat dat betekenen als het leven weer normaal wordt voor de boeren? Hoger afzet van de friet en gaat de prijs stijgen waarschijnlijk. De tarweprijs die trekt aan, maar dat is meer wereldeconomie. En ja, de suiker trekt ook aan. Ja, er zijn gewoon de pijlers onder ons bedrijf. Bij chemiebedrijf Dow zijn het afgelopen jaar 170 banen in de Benelux verdwenen. Dat was een direct gevolg van corona. Maar ook in de industrie trekt de markt weer aan. Wij zien een herstel, daar zijn we blij mee. We zitten natuurlijk ook als vitale industrie in heel veel eindproducten, zoals mondkapjes, zoals handgel, zoals windmolens, verpakkingen, etc. En die markten blijven zich goed ontwikkelen voor ons. Ik verwacht echt dat de tweede helft van dit jaar die groei zich doorzet, waardoor wij eigenlijk de dingen kunnen doen die we graag zouden willen doen. En dat is een van de dingen, is het werken aan een circulaire economie en CO2. Want ook Dow moet zijn steentje bijdragen om in 2050 minder CO2 uit te stoten. Om dat doel te behalen komen er 10 tot 20 banen bij in Terneuzen. Hooggeschoolde banen zijn dat, die ons moeten gaan helpen hoe wij processen gaan ontwikkelen die minder uitstoot hebben van CO2. Als wel processen waarbij we circulaire economie kunnen realiseren. Waar ook hoop in de markt is gekomen is in de recreatiesector. Op dit moment zie je dat mensen weer een klein beetje vertrouwen in hebben om op vakantie te gaan. Dus we zien gelukkig dat de boekingen weer een beetje aantrekken voor komend seizoen. Ja, is dat later of is dat normaal in vergelijking met andere jaren? Nee, het is veel later dan andere jaren. Normaal gesproken begint december, januari wordt er al heel veel geboekt. Met name voor de bungalowparken, de vakantieparken. En we zien dat dat nu sinds de laatste 3 weken eigenlijk pas een beetje op gang komt. Het kabinet natuurlijk toch over een exit-strategie aan het praten is. En wij zien toch dat daar de mensen wat vertrouwen in gaan krijgen. En dan zien we terug in onze boekingen. Het vertrouwen in de economie van deze ondernemers zit wel goed. Dat is ook terug te zien in de verwachting van de Rabobank, die landelijk een groei van 2% voorspelt. Zeeuwse gemeenten zijn blij dat minister Ollongren de regels voor het briefstemmen heeft aangepast. Het stembiljet hoeft niet langer meer apart van de stempas in de envelop te zitten. Volgens de oude regels moest dit wel zo zijn en ging het daarom vaak fout. Zaterdag hebben we dus ook al een proces gehad voor het vooropenen. En toen bleken er ongeveer 180 terzijde gelegd. Die stemmen die mocht je dus niet meetellen. En er blijkt nu dat dat nu vandaag bij het vooropenen nog steeds voorkomt. Dus dat betekent wel dat we eigenlijke ongeldige stemmen nu mogen meerekenen als geldige stem. En daar zijn de gemeentes dus blij mee, zo ook in Terneuzen. We hadden zelf ook al zoiets van, we vinden het eigenlijk niet eerlijk dat je die apart moet leggen. Omdat je wel het vermoeden hebt dat de mensen het in hun beleving goed hebben gedaan. Dus we zijn echt blij dat de instructie nu is veranderd en dat we die stemmen toch mee mogen tellen. Een 24-jarige man uit Domburg is in hoger beroep veroordeeld tot 8 jaar cel voor het doodschudden van zijn baby. De uitspraak is 2 jaar hoger dan de straf die hij eerder van de rechtbank kreeg. De rechters nemen het de man zeer kwalijk dat hij zijn baby zo gewelddadig heeft behandeld. Juist bij zijn vader had hij veilig moeten zijn, oordelen de rechters. De man heeft altijd ontkend zijn baby te hebben mishandeld.
En de 54-jarige man uit Almere, die 2 weken geleden tot 9 jaar cel is veroordeeld voor doodslag op de Vlissinger Joost van der Linden, gaat in hoger beroep. Van der Linden werd ruim 10 jaar geleden om het leven gebracht. De rechtszaak werd op verzoek van de familie heropend. En het aantal nieuwe coronabesmettingen ligt vandaag weer onder de 100. Tot vanmorgen zijn er 97 nieuwe besmettingen gemeld. De meeste meldingen kwamen uit de gemeente Terneuzen. Daar zijn 23 inwoners positief getest. Verder zijn er 4 overlijdens gemeld. 3 inwoners uit de gemeente Rijmerswaal en 1 uit Schouwen-Duiveland. En om nieuwe windturbines en zonnepanelen aan het stroomnet te koppelen, zijn vandaag de buizen onder de Sloehaven in Vlissingen getrokken. Wat je ziet zijn de buizen waar de kabels strakjes ingetrokken worden. Er zitten dus nu nog geen kabels in. Maar de buizen die worden onder door de haven getrokken op een diepte van circa 50 meter. En de lengte van de buizen is op dit moment 1500 meter. De buizen worden aan de boormachine gebonden. De boormachine staat aan de overkant aan de Engelandweg en die trekt de buizen dus helemaal door het gat naar de overzijde. Naar verwachting zijn de zonnepanelen en de windturbines na de zomer aangesloten. Het tropische bos in het Omnium in Goes moet een groente- en fruitkas worden. Dat willen althans de Goese afdelingen van GroenLinks en de PvdA en de Partij voor Goes. Ze willen dat de gemeente de haalbaarheid van hun plan onderzoekt. Het Omnium lijdt al jaren verlies omdat het tropische bos minder bezoekers trekt dan verwacht. Om natuur en landbouw te versterken verpacht Staatsbosbeheer grond in natuurgebieden aan boeren. In Zeeland is Hof de Eendracht in Zaamslag de eerste die van deze mogelijkheid gebruik maakt. Wij willen graag onze dieren, onze runderen dan met name op een zo extensieve mogelijk manier houden. Dat wil zeggen dat ze een zo groot mogelijk gebied krijgen om te grazen. En we willen dat graag op een economisch rendabele manier ook doen. En daarvoor heb je een groot stuk grond nodig eigenlijk. En die kans bood Staatsbosbeheer ons. Het gaat om een gebied van zo'n 100 hectare die het echtpaar niet alleen voor runderen wil gebruiken, maar ook voor een boomgaard. Het voormalige koetshuis in het centrum van Goes is helemaal opgeknapt. En de bovenverdieping van het pand heeft een bijzondere functie gekregen. Mensen met psychische klachten kunnen er tijdelijk verblijven als het even niet goed met ze gaat. Corona is voor mij ook vrij storend geweest. Ik had last van somberheid, zeg maar. Dat was gewoon eigenlijk ook wel een chemisch defect in mijn hersenen, in feite. En ik zag de nabije toekomst niet goed tegemoet in die situatie, in mijn thuissituatie. Hoewel ik een heel mooi, leuk huis heb. Bram Goethals is een van de eerste die in de nieuwe logeerkamers van de Zeeuwse Gronden mag verblijven. Het is allemaal heel nieuw hier, hè? Hij verblijft in een van de kamers van het opgeknapte koetshuis in het centrum van Goes. Een paar weken geleden zag de psychiatrisch verpleegkundige dat het niet erg goed ging met Bram. Dat wil zeggen een toename van de somberheid. Er was sprake van teloorgang, verwaarlozing ook wel. Dus toen heb ik voorgesteld om Bram te verplaatsen naar een logeervoorziening. Dit zijn 4 logeerkamers die ruimte bieden aan mensen uit de maatschappij die eigenlijk het thuis even niet meer trekken. Die rust nodig hebben, structuur nodig hebben en een veilige plek om te herstellen eigenlijk. De logés hebben psychische klachten. Ze verblijven hier vrijwillig en meestal voor een korte periode. Dit moet er juist voor zorgen dat ze niet in de langdurige opnames terechtkomen. Klopt, het is eigenlijk net tussen zelfstandig wonen en de kliniek in. En daarmee proberen we eigenlijk dat je die kliniek eigenlijk niet nodig hebt. Dat je hier kan herstellen, tot rust kan komen en weer naar huis kunt keren. Er is 24 uur begeleiding aanwezig, waar de mensen beroep op kunnen doen. Het is niet eens dat mensen dat hoeven te doen, maar puur het gevoel dat het kan. Dat geeft mensen een veilig gevoel. Het is goed om eruit te zijn. Dat denk ik ook. Bram heeft een groot deel van zijn leven al depressieve klachten. Toch gaat het nu best goed met hem. Door structuur, sociaal contact en door nieuwe medicatie is hij minder vaak depressief. En er is zelfs weer ruimte om grapjes te maken. Bram zei er net dat hij me wat onverzorgd had aangetroffen, maar ik had alleen mijn haar niet geborsteld. Extra Bos moet Nederland helpen om de klimaatdoelen te halen. Voor Zeeland betekent dit dat er binnen nu en 10 jaar een gebied van 600 voetbalvelden aan bos bij moet komen. Het is een afspraak die het Rijk met de provincies heeft gemaakt. Alleen is nog niet duidelijk waar ze moeten komen en wie het gaat betalen.
Ik denk dat grootschalige bos aanplanten in Zeeland dat niet een gangbare weg is. Nou, het is goed dat er meer bossen komen, dat absoluut. Maar 10% meer, voor ons is de vraag, is dat wel genoeg? Want we zijn als Zeeland al de provincie met het minste bos. Op dit moment heeft Zeeland zo'n 4100 hectare aan bos. In totaal moet daar dus 410 hectare bij komen. Dat aantal staat gelijk aan ruim 600 voetbalvelden. Een gebied dat bijna net zo groot is als de stad Goes. In de schil rond de steden, rond dorpen, zou ik me ook wat bij voor kunnen stellen. Maar echt grootschalige bos aanplanten, dat hoort gewoon niet in ons landschap thuis. Dat hebben we hier normaal gesproken niet. Dus dat wordt een hele gekunstelde zaak. Waar het om gaat is, een bos is natuurlijk op zichzelf mooi. Mensen hechten daar waarde aan. Maar juist in deze tijd levert bos ons heel veel op. We hebben stikstofdoelstellingen. Het gaat, u noemde dat al, over biodiversiteit. En wat GroenLinks betreft moeten we heel goed gaan kijken wat willen we in Zeeland bereiken en hoe kan bos daaraan bijdragen. En als dat betekent dat we meer dan die 10% moeten hebben, ja, dan moeten we dat gewoon doen. En dan staat Zeeland nog lang niet vol. Nee, Zeeland staat zeker nog lang niet vol, maar die 10% bos in Zeeland, waar ga je hem aanleggen? Kijk, als je het hebt over bosontwikkeling op landbouwgrond, daar zijn wij dus gewoon tegen. Ja, ze kunnen niet overal. Er zijn ook gewoon gebieden waar je dat niet moet willen. Hele goede agrarische grond, niet doen. Hele mooie weidevogellandschappen die we hebben, niet doen. Maar manteling van Walcheren, perfecte plek om dat uit te breiden. Het bos bij Fort Rammelkens, perfecte plek om uit te breiden. En zo zijn er meer plekken in de provincie waar het heel goed kan. Voor een deel zou de provincie zich hard kunnen maken om bij het Rijk, waar ook heel veel middelen zijn, of bij Europa daar subsidies vandaan te halen. En voor een ander deel betekent dat misschien ook keuzes maken in de provinciale begroting. Misschien willen bedrijven wel een bedrijfsbos beginnen. Misschien willen dorpsbewoners wel een dorpsbos beginnen. Misschien kunnen we nieuwe erven aanplanten. Maar uiteindelijk is er voor een heel aantal plekken toch echt geld van het Rijk nodig. En het zou fijn zijn als ze dat met zo'n beleidsidee ook meegeven. Maar wat nou als al die nieuwe Zeeuwse bossen nog populairder worden dan onze kust? Nee, Zeeland blijft natuurlijk bekend om zijn zee, om zijn stranden en om zijn duin. Maar het zou mooi zijn als er achter die duinen mooie grote boscomplexen te vinden zijn. Hoewel het niet heel hard regende, was het wel de hele dag een natte bedoeling. Maar door de zwakke wind was het niet zo koud als verwacht. Dat is dan wel weer een voordeeltje. Vannacht neemt de wind in kracht weer toe. Morgen is er dan nog steeds kans op regen. Maar de meeste kans om droog bij het stembureau te komen is in de middag. Want dan zijn de meeste opklaringen. Met hier en daar dan ook zon. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Zeeland Nu voor vandaag. Nog een fijne avond en tot morgen.